Draagvlakcreatie is een van de meest belangwekkende maatschappelijke thema's van de nog jonge eeuw. Democratische besluitvorming raakt ons immers allemaal. Op de resten van de wereldwijde financiële crisis en vanuit een zekere achterdocht ten aanzien van staat en politiek lijkt de democratie zich langzaam maar zeker van onderuit heruit te vinden. Nieuwe vormen van samenwerking en communicatie tussen overheid, middenveld en burger dringen zich op. Een breed draagvlak wordt een essentiële voorwaarde om een beleid, project of idee duurzaam te kunnen realiseren.